Goedemorgen, voor ons is het morgen en welkom bij een nieuwe video. We zijn vandaag bij Spa Domburg in Domburg. Onderdeel van het badhotel, maar ook los te boeken, zonder het badhotel bij te boeken. Goed verhaal. Wij mogen een hele dag gebruik maken van de sauna faciliteiten en het zwembad. En we hebben een massage geboekt en we gaan lekker lunchen straks. Dus we hebben echt een hele dag een relax dagje met Nerientje. We hebben net gedoucht. We gaan nu een warm voetenbadje nemen. Daarna gaan we een infraroodsauna in. Wat vinden jullie van deze wand? Het is gewoon een mosselwand. Super gaaf. Wij nemen jullie mee vandaag. Voor mij is het eigenlijk heel bijzonder. En nee, ik ga niet huilen, maar ik heb iets in mijn oog. Ik ben natuurlijk deels in Domburg opgegroeid. En wij gingen vroeger altijd onderdoor het hek om stiekem te spelen bij het vervallen badhotel. Wat heel veel mensen denken, inclusief ik. Ik reed er altijd langs, dacht ik superleuk badhotel. Maar het is alleen voor rijke mensen. Maar de spa valt eigenlijk wel mee qua prijzen. Is gewoon eigenlijk hetzelfde als de andere spa's. En er zit echt iets in mijn oog. Dat gaan we jullie vandaag laten zien. Maar we gaan natuurlijk ook super laten zien hoe mooi het hier is. Ze hebben echt hele gave dingen gedaan. Er komt Nerientje. Wij gaan lekker een hele dag genieten. Oh. Ja, het bad is vol. Hij stopt vanzelf. Oh, ik heb iets in mijn oog. Even wachten. Ik heb echt heel iets naars in mijn oog. Ja, we gaan jullie in ieder geval meenemen vandaag. In ieder geval tot zover het mag. Het mag. We zitten in de infraroodsauna. We gaan hem uitzetten, want het is lastig om een soort bedekt hier. Ja, ik heb het in mijn ogen. Er zit van alles in mijn ogen. Nog een flabbergast. Ik heb gewoon een huilvlog vandaag. Oké. Oh, koud. Oh, koud. We gaan nu naar buiten. We gaan naar de Finse sauna. En deze zeggen ze dat het heel koud is. Voel eens. Ja, het is echt heel koud. Oh. Ja, het is schijnbaar wel nodig om af te koelen. Want deze sauna is 90 graden volgens mij, die Finse sauna. Oh. Oké, de kleren gaan uit. We gaan hier even relaxen. Oh, dat is nu al koud. Moet dit echt? Ja? Ik heb het nu al koud. Maar doen. Het is toch nu al. Oké, ga de handdoek afdoen. Niet filmen onder de handdoek. You go for it. Het is echt heel koud. Rochelle, eronder gaan staan. Eronder, kom op. Doe. Het beeld is een beetje wazig door de damp. Jeetje. Het is echt zo fijn, dit zwembad. En ik vind dit heel erg gaaf, die wand. We hebben wel een soort van beleving gecreëerd. Zeeland, duinen, mooie luchten. Dus het is wel echt een Zeeuws verwennerijtje. Heerlijk. Ik ga nog even zwemmen. Oh, lekker bad. Echt Zeeuws slapen. Slapen op stro. Op stro? Kijk nou. Oh, hoe lekker is dit? Wij gaan even slapen. Het ligt echt zo lekker hier. We hebben gewoon net geslapen. Ik ben net wakker. En we gaan nu lekker lunchen. Want Spa Domburg heeft een apart lunchcafé, lunch, restaurant, lunch. Daar waar je lunch kunt eten. Ik heb ook gelijk een soort social media detox. Want mijn telefoon ligt dus in mijn tas in het kluisje. Het is eigenlijk ook wel fijn. Op vlogcamera na natuurlijk. Maar het is echt super fijn. We gaan eten.
massage, een duo-massage, eb- en vloedmassage. En we zijn eigenlijk vet gaar van de sauna en het zwemmen. Dus nu na de lunch, dus after dinner. Hoe noem je dat? Sleepy. After dinner sleepy gaan we doen. Heerlijk. Het was super lekker. Een dagje in de spa. We gaan naar huis. In mijn hersenen werken niet Ja, meer. we zijn gewoon te ontspannen dat niks het meer doet. Ja, de massage was heel fijn. Heel lekker. Ik vond het echt super leuk. En Ja. ook niet-hotelgasten kunnen dus gebruik maken van deze spa. Dus dat is denk ik wel een hele leuke tip. Tip van de week. Een tip om die dan zo tegen de avond te doen. Dan rol je daarna lekker je bedje in. Wat wij hebben gedaan is een hele dag. Zo'n spa-dag. En dan mag je een hele dag gebruik maken van de sauna's, van het zwembad. En dan krijg je een massage, je krijgt de lunch. Nou ja. Dus dan ben je lekker een hele dag helemaal onder de pannen. Wij gaan naar huis. En Ja. ik zeg tot de volgende keer. Doei!